Oké, zo. Ik ben er klaar voor. Ik ook. Oké, let's go. Even, ik dacht al van, Mike die gaat sowieso op expeditie. En het is inderdaad zo. Want ik vind het gewoon een beetje vreemd vanwege dat echt niemand die zegt wat. En ineens uit het niets is het van, oh, wie wil er op expeditie? En Mike is ineens, ja, ik wil wel. Ja, ja, waarschijnlijk moet gewoon een verbandje gaan sluiten. Ja, nou, ik vind het een beetje heel erg raar dat in ieder geval dat er twee mensen er gewoon eigenlijk helemaal niks zeggen de hele tijd. En dan is het ineens van, ja, en ik wil eigenlijk wel nu. Ik heb ook aangeboden dat ik mee kan gaan, ja. Maar dat wilde ze niet. Dus ja, ik heb het ook wel beetje gewild, maar ja, voor mij hoeft het niet. Nee, ja, ik vind het een beetje raar dat mensen die gewoon eigenlijk helemaal niks de hele tijd zeggen, dat die nu ineens wel, zeg maar, gewoon, nu het dus wel ineens weggaan. En wat wil je daarmee verder doen? Nou, ik weet niet, maar ze zijn, als zij weggaan, zeg maar, dan is het sowieso al een klein beetje verdacht. Ze hoeven niks te doen natuurlijk, maar het is een klein beetje verdacht dat ze weggaan. Ja, I'm fine. Want het is wel zo dat je een verbondje inderdaad kan sluiten en dat kan gaan over, want nu staat PvP nog niet aan, maar stel je voor PvP komt ineens aan, hè? Ja. Stel je voor, dan kunnen ze dus gewoon een van ons ineens omleggen. Zo, even denken. Ik ben wel bang dat Jim iets gaat bedenken, omdat we gewoon, hij is niet heel zeker van zijn plaats. Ja, maar ik ben er eigenlijk heel makkelijk in. Hij heeft de eerste proef letterlijk al verpest van ons. Als we iets vinden, dan kunnen we het gewoon van onszelf houden op zich. Nou, ik heb sowieso al een boek en ik weet wel wie ik ben gaan stemmen. Jim, wil je me dat vertellen, of? Nou, wie denk jij? Ik weet niet. Sowieso niet mijn eigen team, maar ik weet niet of we bij de volgende opdracht iemand nodig hebben of niet. Ik weet tenminste, als wij de proef gaan verliezen, ik te denken om Jim eruit te gaan. Maar ja, ik weet niet wel wie je dus mee moeten doen, gewoon. Of we het zo gewoon moeten laten gebeuren, of dat we er inderdaad nou, nee, ik snap je zoeken. Ja, kijk, Jeroen is gevaarlijk. Dus ja, gewoon vanwege dat hij twee stemmen heeft. Maar Mike die bedenkt ook wel eens ideetjes. Ja. Nou, je weet, hoeven er helemaal niks achter te zoeken hoor. Maar het gaat er mij gewoon om dat het wel zo lijkt dat we er wat achter moeten zoeken. Ik wil vis hebben. We hebben strings in de dingen zitten, hè? Serieus? Ja, vier strings. Volgens mij. Ik weet het niet zeker, maar oh, nou beter, want dan ga ik gewoon vissen. Ik ben dood. Ben je dood? Nope. Bijna dood. Oké. Okay, dus ik wegkwam. Okay. Als je dood bent, dan raak je je stemmen toch kwijt? Yep. Ja. Maar dat moet niet gebeuren. Geef dan even die stem aan degene die het meeste hartjes heeft. Ja, dat zit ook echt heel dicht bij elkaar. Ja, we moeten echt nu gewoon verder en dat is. Proef 2. Heel simpel, de winnaar die hoeft niet naar de eilandraad en de andere wel. En dat betekent dat aan het eind van deze aflevering één iemand afvalt. Ja? Maar niet voordat we het leukste spel gaan doen dat ik tot nu toe heb gebouwd. Ik heb ook pas 3 proeven gebouwd, dus het valt wel mee jongens. Maar dit is het leukste spel. We gaan namelijk Iron Golem voetbal doen. Dat betekent zo meteen spant Emiel een hele mooie Iron Golem. En zodra die gespand is, begint het spel. Dus dan mag je gaan gooien met sneeuwballen. Je mag zelf je tactiek bedenken die je maar wilt. Dan gaan we gewoon beginnen. En is het ieder voor zich, per team, of je wilt samenwerken, wat je verzint, maakt me niet uit. Als er maar gewoon vochten wordt om die winst. En ja, degene die scoort, die heeft gewonnen. Als de sneeuwballen op zijn, dan zorgen Emiel en ik voor nieuwe sneeuwballen. En ik denk niet dat er nog vragen zijn. Nee. Denk niet, het is niet een heel moeilijk spel. Maar het is wel echt een hilarisch leuk spel. En ik dacht dat moet nu, want nu zijn de teams nog gelijk. En anders moet er één iemand niet meedoen, dat is ook zo snel. Zijn jullie er klaar voor? Ik wil best verdedigen. Oké, Jim en Stefan gaan verdedigen. Oké, okay. Okay, de rest gaat dan. Oké, komt ie. Oké, guys, kom op hè. Go. Goed zo. Oh fuck, dat deed je. Je moet opletten dat je snippen. Oké, iets verdedigen is. Dit werkt nooit verdedigen. Oh, pas op. Jongens, hij komt hierheen.
Wegwezen. Nu. Ja, ja, rammen. Nu. Nu, nee. Hou maar die kant. Ik ga snel switchen. Ja. Nu. Doorgaan. Nee. Oh, die zat erbij. Wat kun je nieuwe sneeuwballen? Yo, ik kan ook in. Snel. Ja, ga door. Go. Oh, dat was tikken bijna. Nou, ja. Het was een heel eerlijk spel. Die golem die ging alleen onze kant op. Dat was sowieso wel een minpunt voor ons. Sorry. Doorgaan. Ik zet voor, ik zet voor. Nu kan hij een keer naar hem. Kom op, door weer. Oh. Nee. Nee. Dit was het einde van de eerste aflevering met resultaat. Want nu gaan we zo meteen stemmen. Maar tweede proef. Weer Team Rood gewonnen. Dus Team Rood, gefeliciteerd. Jullie gaan allemaal door. Niemand gaat naar huis van jullie. En jullie mogen lekker allemaal op vakantie gaan. Doei. Welkom op de Eilandraad. We gaan het heel simpel doen. Je krijgt zo meteen van mij allemaal één boek. En in die boek schrijf je de naam op wie jij gaat stemmen. Dan loop je naar de mast. Dan klim je de mast in en dan doe je hem in de chest. En dan ga ik daarna tellen wie eruit gaat. Dus, we gaan stemmen. En... Stefan mag beginnen. Oh, jij... Spanning en sensatie. Nee, die krijg je niet. Dan krijg je mijn spannende muziek. Hopen voor jou dat er geen copyright op staat. Op mijn spannende muziek staat geen copyright. Oh, spannend. Spanning, wat zou die stemmen? Laura, kom alvast bij het boek halen, anders duurt het best lang. Okay, oh, Stefan is zonder te vallen naar beneden. Heel goed. Ik ben heel voorzichtig. Jim, kom ook alvast je boek halen en dan even wachten tot Lara beneden is. Ik zie mezelf nog echt vallen. Okay. Ja, dat, ik heb hem expres zo gebouwd, want ik zou stiekem heel grappig vinden als iemand dood zou vallen. Wauw. Ik ook. Heb je de stiekem laag van me geplaatst of zo? Nee. Oké. Ja, okay. Het moeilijkste van heel de proef. Oké, Jim, go your gang. Nog niet over vertellen, Thijs. Eerst even wachten tot Jim daar is. Wauw. Thijs, wat geheim, hè? Nou. Je mag trouwens niet op jezelf stemmen, hè? Oh. Ja, kijk, mijn cameraman heeft nog nooit Expeditie Robinson gekeken, dus ja. Ik heb de intro gezien. Waarom zou je op jezelf stemmen? Ja, I don't know. Dat is omdat ik nog een intro moet gaan maken, maar... Wouter, jouw skin is er wel echt op aangepast. Vind ik wel cool van je. Ja, hè? Jij bent wel klaar voor een eilandje. Meer een vakantie, maar... Moet je hem dichtmaken of niet? Je moet gewoon zorgen dat ik hem kan lezen. Hé, maar ga je het ook spannend maken? Ja. Okay. Ik ga niet zeggen, die is eruit. Nee, oké. Okay. We gaan doet wel stem, bijvoorbeeld. Voor stem. Oh yeah. Nou, gezellig. Kom ik erbij met mijn gitaar en dan? Wat? Nee. Ik zal... Nee, dacht ik al. Mag jij een originele soundtrack in gaan spelen en dan... Oh, wacht. Wat? Waarom zit het... Oeh.
Extra stem. Extra stemmen, jongens. Wow. Extra stemmen. Het zijn meer boeken dan er waren. Oké, okay, zijn jullie er klaar voor? Nee. Ik weet alleen niet wat extra stem is, want alles zat naast elkaar. Dus, de eerste stem is voor Jim. Wauw. Die gaat even voor. De tweede stem is voor Jim. De derde stem is voor Thijs. Oh, wat? De vierde stem, dat was de stem is leeg. Wat? De vijfde stem is voor Jim. Oké, laat maar. Ik heb dat. En de laatste stem is voor Jim, omdat je er zelf steeds om vraagt. Die was voor mij. Dus, dan mag iedereen, behalve Jim, nu afscheid nemen van Jim. En daar gaan we. En dan mogen jullie ook weg. Jim, kijk mij eens aan. Ook zie wel de bewoner ook. Je was een goeie jongen. Ik heb dit met tranen gedaan. Ja, Jim was gewoon, hij vroeg zichzelf een beetje om. Hij zei de hele tijd dat hij weg, dat hij eruit zou gaan. En ja, als je niet weet wie je eruit moet stemmen, dan doe je maar degene van wie je verwacht dat hij eruit gaat. Weer een aflevering achter de rug. Weer een proef achter de rug. En de eerste eilandraad heeft plaatsgevonden. Er is heel veel gebeurd en er zal nog veel meer gaan gebeuren in de komende aflevering. Waar er een nieuwe proef klaar staat die moeilijker is dan de proeven die er tot nu toe zijn geweest. De teams zullen worden getest op hun team spirit. Maar er zullen moeilijke beslissingen worden gemaakt, want er zullen nog een hoop mensen naar huis moeten voordat de samensmelting daar is. Volgende week gaat het weer verder. Volgende keer gaan wij verder met de volgende proef, die dus lastig zal worden. En ook weer een heftige eilandraad. Maar voor het zover is, zullen de teams eerst moeten overleven op een eiland. Je ziet het allemaal, de volgende keer in Expeditie Blokkiezon.